Ik ben Ruud Driessen, 41 jaar. Ik woon in Baarlo. Ik woon samen met Nicole en we hebben samen 3 kinderen. Rens, Jord en Wout. In het dagelijks leven werk ik bij Allers Bedrijfswagens in Blerik als controller. In mijn vrije tijd ga ik lekker veel doen met de kinderen. En ben ik vorst van de vastgoedvereniging De Kook in Boulder. En voor de rest doe ik vooral hele leuke dingen in mijn vrije tijd. En ja, dat bla. Als vorst van carnavalsvereniging De Kook in Baarlo kent hij de Polonaise wel. Maar hoe gaat stijldansen met Charlotte hem af? Nou Charlotte, hoe tevreden ben je op dit moment over de trainingen? Heel tevreden, heel tevreden. Gaan heel goed. Zijn goed op weg. Passen zitten erin. Ritme ook. Techniek. Komt er nog. Komt goed. Dus gaat goed. De meesten kijken uit naar de eerste voorronde. Om te laten zien dat iemand van mijn kaliber, zeg maar, met in ieder geval heel veel motivatie, een stukje discipline en heel veel wil, kan laten zien dat je na een week of 6, 7 weken trainen, kunt laten zien dat je een dans kunt uitvoeren die voor het publiek heel erg leuk is. En zodat eigenlijk voor dit programma iedereen kan meedoen die hier aan mee kan wil doen. En dat lijkt me het meest leuke. En dat we uiteraard het publiek op de banken staat naar onze fantastische dans. Dat lijkt me het allermooiste. Ja, en helemaal uit Baarlo zijn hier Ruud en Charlotte op het nummer Multicolor met een cha-cha-cha. Ja, neem het applaus lekker in ontvangst, zo Ruud en Charlotte. Kom gezellig links van me staan. Dan staan jullie dichter bij de jury dan ik. Ik denk altijd dat het voor punten scoort als jullie dichter bij de jury staan. Even op adem komen. Ja, dat dacht ik al. Maar dit is toch heerlijk als het publiek al zo begint mee te klappen. Ja, absoluut. Zonder meer. Fantastisch. Echt geweldig om hier te dansen. Echt compliment aan het publiek. Geweldig. Dat mag voor geklapt worden, toch? Ja. Charlotte, hoe vond jij het gaan dansen? Heel goed, heel goed. De vloer is heel glad, dus ik vind het heel knap dat je zo goed de cha-cha mee hebt kunnen volgen. Nou, ik vind het ook heel knap, hoor. Ik vond vorige week al knap en nu nog knapper. Zullen we samen gezellig in het licht gaan staan? Doe even 1 stapje naar voren. Want dan kunnen we namelijk de jury eens even diep in de ogen aankijken.
Ik ben namelijk heel erg benieuwd of de voorzitter Nick de aftrap wil geven. Nick, wat vond je ervan? Nou Ruud, je pakt het heel groots aan, moet ik zeggen. De vloer is bijna te klein, terwijl je tja-tja-tja eigenlijk heel klein moet dansen. Je pakt het heel groot aan. Prima, want past bij jou. Niks mis mee. En je begon een beetje uit de maat, als ik het goed gezien heb, maar je herstelde het bijna wel. Ja? Maar je trok je... Ja, dat ging goed. Eén ding. Kijk, als het niet helemaal lukt met je pasjes, dan moet je zieltjes zien te winnen. Hè? En dat deed je heel goed. Hoor je dat? Je hebt zieltjes gewonnen. Ja, mooi toch? Mooi, dankjewel. Ja, Joanna, die kijkt zo van, ja, mijn zieltje ook. Dus die wil echt heel graag wat zeggen, volgens mij. Ja, ik zit op het puntje van mijn stoel, want ik vond dit echt een supermooi eerste optreden. Wat ik wel jammer vond, want ik wil natuurlijk wel wat meegeven, hè, zodat jullie de volgende keer wellicht dat mee kunnen nemen in de volgende show. Ik had het heel graag gezien dat jij ook het gezicht naar deze kant had gedraaid. En dan hadden we nog meer van je kunnen genieten. Overal een leuke performance. Ik ben om. Ik zit op het puntje van mijn stoel. Ruud, zit jouw vrouw soms in de zaal? Ja, die is aanwezig, ja. Maar die zit dus niet achter de jury? Nee. Zullen we de volgende keer afspreken dat we er achter de jury zetten? Ja, dat is goed. Ze zit toevallig wel net achter de jury, maar helemaal rechts. Maar dus, ja, dankjewel voor het compliment, of voor de tip. Dus daar gaan we zeker iets mee doen. Ja, dan kun je gewoon blijven aankijken namelijk. Ja, dat is heel mooi. Dat is heel mooi, heel mooi. Ik ga jullie lekker naar Sjoerd sturen. Kunnen jullie nog eventjes uitpuffen? Ja? Mag ik nog een keer een groot applaus? Oh, ik ben over jouw vrouw bezig en over... Zullen we de punten ook doen? Ja? Ja, Charlotte wil graag punten, toch? Ja, ik wil het wel zien. Ja, kom maar. Maar wat een stilte in de zaal. Zo spannend is het niet. Hier mag van geklapt worden, hoor. Wat een mooie punten. Lekkere binnenkomer. 28,5. Ja, ik ben er heel tevreden mee. Echt. Ja. Geweldige opening van vanavond. Dus dankjewel. Ja, en voor vanavond gewoon meteen met de eerste plaats beginnen, toch? Dat is altijd fijn. Dat is altijd fijn. Dat nemen ze niet meer af. Altijd fijn. Nou verlos ik jullie echt. Jullie mogen naar Sjoerd. Super gedaan. Zo, 28,5 punt. Dat is prima als je mij vraagt. Maar als je het jou vraagt, Ruud? Nou, jij mag gaan tellen. En daar hebben we dan een half puntje van mij meer bij. Voor mij was het 28. Maar ja, goed, ik ben er heel blij mee. Ik bedoel, al waren het er 30 geweest of 26. Dit is fantastisch om mee te maken. Echt super. Oh, het gaat je vooral gewoon om de entourage en de sfeer. En dat is vooral wat bij jou op draait. Daar gaat het zeer zeker om. Maar goed, het is altijd natuurlijk leuk als je de beker mee naar huis gaat nemen. Dat is vooropgesteld. Ja, extra gepoetst natuurlijk al door jou. Ja. En jij, ben je tevreden met de punten of waar had je op gemikt? Ik ben heel tevreden. Ik ben ook heel trots op Ruud. Hij heeft menig zondagmorgen voor mij moeten opofferen om te oefenen. En vanaf 0 beginnen en dan toch hier zo staan, vind ik heel knap. Dus ik ben al heel tevreden. Nou, ik zie dat je er flink van hebt gezweten, Ruud. Dus ga dat vooral afdeppen, uitrusten. En dan mag je tevreden in de greenroom gaan zitten. Dames en heren, Charlotte en Ruud.